Stel dat je een hekel hebt aan getinte Ahmed. Je kan er dan natuurlijk voor kiezen om gewoon niet met hem om te gaan. Maar je wilt dat niemand met hem omgaat. Je begint te radicaliseren en uiteindelijk roep je dat niemand meer met een getinte huidskleur mag rondlopen. Anders ben je gekwetst en beledigd. De maatschappij heeft over het algemeen weinig moeite dit gedrag te veroordelen. Tenzij het om een kleur gaat waar ze zelf een hekel aan hebben. Eerder heb ik al betoogd dat er geen Zwarte Pieten discussie bestaat. Er is enkel sprake van ondermijning door een stel extremisten. Vaak krijg ik te horen dat ik kortzichtig ben. Ik leg dan uit dat ik juist opensta voor andere meningen. Je mag van mij alle meningen aanhangen en zo grof zijn als je zelf wilt. Wel stel ik een belangrijke voorwaarde. Je moet consequent zijn. Alles wat jij doet mag een ander ook. Je komt er dan vanzelf achter of je mening houdbaar is of niet. De politiek vindt kick-out Zwarte Piet vrijheid van meningsuiting. Dan is kick-out getinte Ahmed dat natuurlijk ook. En alle andere combinaties van geweld, huidskleur en personen. Consequent zijn. Als je mening echt zo fantastisch is, dan is dat geen probleem. Het schijnt dat miljoenen deugdmensen daarachter staan. Dus wie ben ik om dat te veroordelen? Laten wij ook een vereniging oprichten. Laten we creatief zijn. Allemaal petjes bedrukken en op straat gaan marcheren. Inclusief al hun andere gedragingen waar zij zo trots op zijn. Ik weet precies hoe bepaalde types nu gaan reageren. Met scheldpartijen en beschuldigingen dat ik een racist ben. Nee, dat zijn ze zelf. En als ze nu vinden dat dit verkeerd is, dan moeten ze niet bij mij komen janken. Ze hebben twee keuzes. Of het is strafbaar en dan zijn we klaar. Al die antipieten moeten dan naar de gevangenis. Of het is toegestaan, maar dan gaan wij precies hetzelfde doen. De drogredenen die antipieten gebruiken, kan je ook tegen ze keren. Ze houden ervan om op de emoties te spelen. Ze zeggen dan dat als een groep mensen ergens een probleem mee heeft, we dat best kunnen veranderen. Dat kan best. Er is ook een groep mensen die er een probleem mee heeft dat er zoveel allochtonen in Nederland zijn. Laten we dat eerst oplossen. Je standpunt is toch zo goed? Of ze zeggen dat kinderen het heus niet zo erg vinden als Zwarte Piet verandert. Dat kan best, maar kinderen vinden het ook niet zo erg als ze wat minder Marokkanen zouden zijn. GroenLinks, PvdA en D66 hebben die linksextremisten van kick-out Zwarte Piet schaamteloos lopen verdedigen in het parlement. Onthoud wie de vijanden van ons volk zijn. Zij suggereren dat het bedreigen van een kinderfeest wordt beschermd door het grondrecht vrijheid van betoging. Dat is onjuist. Je hebt het recht om te vergaderen, te betogen en je mening te geven, maar niet om je aanwezigheid fysiek te misbruiken om andermans vrijheden af te nemen. Er bestaat geen recht om vlakbij kinderen te demonstreren en daarmee het Sinterklaasfeest fysiek onmogelijk te maken. Of mag een organisatie als Pegida ook bij een Koranschool gaan demonstreren tegen massa-emigratie als de kinderen aanwezig zijn? Of bij een moskee herrie gaan maken als de dienst net begonnen is? Kijk, als de minister-president nu even garandeert dat we consequent mogen zijn, dan heb ik niks gezegd. De anti-Piet-extremisten hebben het vertrouwen in de politie opgezegd. Ze willen hun eigen knokploeg gaan oprichten, zogenaamd uit zelfverdediging. Van justitie en de linkse politiek hoor ik geen protest, dus keuren zij dat goed. Dan ligt diezelfde weg ook open voor de rechterkant. De politie heeft Zwarte Piet opgepakt. Aangezien hij niks illegaals deed, was dat om zijn huidskleur. Zouden ze echt pas begrijpen hoe fout het is als we allemaal massaal de politie gaan bellen voor elke zwarte die we op straat tegenkomen? Grote winkelketens zijn doodsbang voor extreem links en hebben inmiddels alle Zwarte Pieten uit hun winkels verwijderd. Officieel beweren ze dat ze geen kant kiezen, maar ze zijn stiekem gezwicht voor een handjevol randebielen die anders een steen door hun raam gooien. Amsterdamse hersenchirurgen en raketgeleerden overvallen winkels en vernielen overal de Sinterklaasversiering. Anti-Piet is fascisme. Ook in Den Bosch voeren die cultuurverrijkers een schrikbewind. En de politie, die is ook bang, want het zijn allemaal bekenden van de politie. Ondertussen blijven wij volharden in de strijd om onze tradities. Koop alleen in winkels waar Sinterklaas en Zwarte Piet welkom zijn. Zij verdienen onze steun. Moet beloond worden. Meer omzet als je normaal doet. Zonder Zwarte Piet kopen wij niet. Met praten lossen we alles wel op, wordt er vaak gezegd. Argumenten helpen echter niet als mensen de samenleving moedwillig willen ontwrichten. Negeren werkt ook niet als ze met geweld kinderen en ondernemers in gevaar brengen. Dan moeten we maar de methode gebruiken die ze zelf ook gebruiken. Word zoals de vijand. Doe zoals de vijand. Reageer zoals de vijand. Met zoveel mogelijk mensen consequent handelen. Dan heeft de overheid de keus. Gooi die anti-Piet-dwazen allemaal in de gevangenis. Of zie hoe de pleuris uitbreekt.